dan klik je op verkeerd knopje en dan gaat hij in één keer zo reset. En dan ben je... Dat betekent dat we nu gaan behangen. En dit is het behang. Ik zal het even laten zien. Dat wordt zo leuk. Heb je net laten zien? Sorry hoor. Verder vinden we elkaar nog steeds heel leuk. Very pretty. Voel ik me weer eerder dat ik bij jou mag samenwonen. 5 jaar geleden kocht ik mijn appartement, maar het is tijd voor een nieuw avontuur. Wij gaan namelijk samenwonen. Na 2 bezichtigingen hadden wij ons droomhuis gevonden, namelijk dit prachtige huisje aan het weiland. Wij hebben een plan van 3 maanden in 3 weken moeten proppen, waardoor de spanningen soms nogal hoog opliepen en het letterlijk een bloed, zweet en tranen klus werd. Maar het eindresultaat mag er zijn. Ben je benieuwd hoe dit is verlopen? Blijf dan vooral kijken. Goedemorgen. Deze morgen met heel veel zorgen. Met heel veel zorgen inderdaad. Eigenlijk is het helemaal niet zo'n goedemorgen, want we beginnen gelijk met een probleem. Eerste tegenslag, flinke tegenslag. Ja, eerste grote tegenslag inderdaad. We hebben natuurlijk vorige week de tegels gekregen voor de badkamer en ze zijn dus gisteren begonnen met het plaatsen van de tegels. En nu blijkt dat ze dus een pallet vergeten zijn. Dus die pallet die moet nog ergens staan. Maar ja, ze zijn nu de tegels aan het zetten. En we hebben nog 4 dagen om het af te krijgen. En we hebben net de winkel gebeld. En die zeggen dat het een week duurt voordat die tegels überhaupt binnen zijn. Wat natuurlijk voor ons geen optie is. Want wij moeten volgende week al verhuizen. En dan moeten we er al gaan wonen. Over 1,5 week. En maandag komen ze de vloer egaliseren. Dus dan kunnen ze ook niks doen in de badkamer. Want dan kan je dus niet lopen beneden. Dus we moeten gewoon die tegels deze week hebben. Plus de gebroken tegels die we geleverd hebben gekregen, die zouden we dan vandaag binnen moeten zijn. En daar hebben we ook nog niks van gehoord. En die moet uit Sneek komen. Nou, dat is aan de andere kant van de aardbol. Ja. Dus we kunnen ook niet zeggen van, joh, we rijden zelf even naar Sneek om ze op te halen. Want dan zetten we gewoon 5 uur in de auto. Ja, plus je nog weer een spijk zijn aan die tegels gebroken. Ja, klopt. Ja, dus... maar hij gaat nu gewoon verder. Hij gaat in ieder geval vanaf beneden beginnen. Ja. En dan gaat hij kijken hoe ver hij kan komen. Maar hij wilde vandaag heel de muur doen. Blijkbaar nog 11, 12 tegels komt hij tekort. Ja, dus dat is gewoon een pallet. Dat is gewoon 1 pallet. Het ging al zo slecht met die levering. Die man die de tegels kon leveren was echt vet chagrijnig. Je hebt gewoon geen zin gehad om nog een keer met die pompwagen helemaal naar... Nee, en die was dus 1 kilometer komen lopen met die pompwagen. En die heeft dus zo grof die tegels de weg overgesjeest. Dat er een paar zijn gebroken. Nou ja, die vrouw die we net spraken van Sanicil, die konden er niks aan doen. En er was ook niemand aanwezig die er wel wat aan kon doen. Dus ja, waarschijnlijk rijden we nu voor saus naar Sanicil, maar er moet wat gebeuren. Hebben ze geen andere Sanicil waar ze die tegels voor hadden hebben? In Rotterdam of zo? Nee, volgens mij hebben ze daar in mijn showmodellen. Nou, dan halen we gewoon uit elke winkel 1 showmodel tegel. Ja, zijn we er ook. Nou, we komen net bij Sanicil vandaan en het komt er dus op neer dat we inderdaad 10 tegels missen. 4 tegels zijn kapot geleverd. En die 6 tegels die we dan tekort komen, doordat ze dat tekort hebben berekend in verband met snijverlies, moeten we het wel zelf betalen. Dus dat is wel een beetje dubbel dat we dat zelf moeten dokken. En het is niet een groot bedrag, maar het is gewoon een principe dingetje dat we dat dan zelf moeten betalen. Maar goed, over 2 dagen krijgen we de tegels binnen, dus... Morgen werken ze sowieso niet, dus... Nee, dus als het goed is, komt het wel op tijd af. Zaterdag zou het af moeten zijn. Dit weekend zou het af moeten zijn, ja. Ja. Nou, we gaan het zien allemaal. Deze is een heel klein beetje naar voren gekomen. Oh ja. Ik kan hem niet verder in duwen. Nee, maar misschien als we iets dikker aan smeren. Ja, je moet dit ook nog dicht smeren. Precies, het is echt... Zo groot als mijn penis, zover is het jet nu. Wat? Hoe werkt dat dit nu? Hallo? Oké, dus... Mijn buurman had gisteren keiharde seks. Oh, gauw. Dat is erg fijn om me zat te hebben. Arme jij. Nou. Nou, daar zullen we hier geen last van hebben, denk ik, met al die 65 plussers. Ik deed net mijn ogen dicht en mijn telefoon weg gewoon kijk. Oh my god. Goed voor hem dan.
ben. Hè? Doe je? Misschien moet je even in de spiegel kijken. Nou, wil ik maar eens even schrikken. Mooi. Je hebt gisteravond een goed feestje gehad, geloof ik. Ik ben bij de buren geweest. Ja, laten we dit even opruimen en dan eventjes aansmeren inderdaad. En boven hebben we ook nog een klein stukje die aangesmeerd moet worden. En het plafond inderdaad. En dat. En achter de verwarming. Ik weet niet of we dan genoeg hebben. Nou, we gaan het meemaken. Ja, en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe Keizersterke verhuisvlog. Het is alweer de 8e video en dat betekent dat we al een week of twee aan het klussen zijn. Ben je nou nog niet geabonneerd, doe dat dan gelijk eventjes door op de grote rode knop te drukken. Zo. Snel. Ja. Yeah, you're very fast. Ja, en dit is de switch voor de light. En dat is voor de mirror. It's really good. Speak a little bit Dutch as well. Stopcontact. Just a few words. Goedemiddag. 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 Nee, en als Chantal aan het schuren is, ga ik verder in de schuur. Ik ben deze aan het opruimen. Ik ga zo wat dingetjes van de muren halen. Dan kan de koelkast kan hier komen te staan. De fietsen en de brommen komen hier komen. Die kunnen hier komen te staan. En dan kan de achtertuin, die echt een ongelofelijke zooi is, die kan een beetje meer opgeruimd worden. Oh, schat. Ik word heel zenuwachtig als ik hier naar kijk. Oh. Zo, eigenwijze drol, hè. Schat, moet ik je echt niet helpen? Ik ben er al. Ja, ik zie er ook lekker uit. Goed. We hebben veel gedaan vandaag. We zijn naar Sanisil geweest voor het gedoe met de badkamer. Nou, hopelijk is dat nu opgelost. Volgens mij start de bus niet. Dat klonk niet goed. Ah, daar gaat hij. Oké, nothing on hand. Nou, we hebben nog wat laatste klusjes in huis gedaan. Ik heb heel veel zitten schuren. Lucas die heeft geholpen met dingetjes dichtsmeren. En die is nu de schuur aan het herindelen. Zodat we wat spullen van buiten kunnen verplaatsen naar de schuur. Want nou ja, zoals jullie hebben gezien, dit is de stand van zaken buiten. Dit ziet er natuurlijk echt niet uit. Maar ja, we kunnen het natuurlijk nog niet binnenzetten, omdat we hier nog geen vloer hebben. Hij gaat nu alles even een beetje sorteren, zodat we in ieder geval wat meer dingen in de schuur kunnen zetten. En als het goed is komen mijn ouders heel lief zo meteen eten brengen, zodat we gewoon kunnen eten. En ik hou er vandaag mee op, want ik vind het allemaal best. Ik heb knikkende knieën, dus ik ga lekker dit wijntje drinken. En dan hebben we nog anderhalve week om het af te krijgen. Dus dat is best wel spannend. Over 2 dagen komt ons bed binnen. Dus we hopen dan in ieder geval voor die tijd de slaapkamer af te hebben. En dan kunnen we na het weekend hier slapen. Of nou ja, kunnen. Dat zou wel moeten. Want dan hebben we allebei geen appartement meer. Dus ja, we hebben niet veel keus. Goedemorgen en leuk dat jullie weer kijken naar een keizersterke klusvideo. Wij zijn op dit moment aan de slag met Team Schilder. Soms dan klik je op een verkeerd knopje en dan gaat hij in één keer zo reset. En dan ben je... Dat is wanneer de medicatie uitwerkt. Ja. Maar hoe gaat het met verven? Goed. Mooi. Gaat het voorspoedig. Goed zo. Straks die onderkant kijken hoe dat gaat worden. Ja. Misschien dat het 2 keer moet. Ja, denk ik ook. Ja. Nou ja. We gaan het zien. En Sandra is lekker lijmresten aan het sloppen. Ja. Moet je anders een kussentje voor je knieën, dan kan je zitten. Dat is misschien makkelijker. Lukt wel hoor. We zijn bijna klaar. Oké, nou, goed bezig. Ja. Nou, zoals jullie kunnen zien, ik ben hier lekker aan het schilderen. Ik heb dat al geverfd, dat.
Ben ik dus hier aan het verven. En straks ga ik deze kant doen, dus dat wordt nog wat. Zo, dat is Bruun. Ziet er goed uit. Ja, alleen de ruimte is goed, hè? Ja, en de keuken. Nice. Ja. Na nog een aantal uurtjes hard doorverven, waren we eindelijk klaar met de woonkamer. En de volgende dag werd ons bed al geleverd. Zo, nou, ben je klaar om onze duurste uitgave in ontvangst te nemen? Ja. Volgens mij niet. Hoi, hey, goedemorgen. Een beetje bouwval, hoor. Fucking groot. Oh, het is echt heel groot, ja. Jezus. Zo mooi. Volgens mij is het al besloten die waar ligt. Ja, dat hadden ze al besloten van tevoren. Hij is lekker hoog, hè? Dat is wel lekker. Ja. Komt ie, hè, jongens? Bam. Jij lijkt zo klein nu. Op het bed. Jij lijkt echt mini. Ja, dat is echt groot. Ja, nice man. Exact. Oh, lekker zacht. Ik vroeg of het een van de muur af wil houden. Wat? Ik vroeg of je een van de muur af wil houden. Ah ja, is niet gelukt. Ja, toen zat deze klusdag er alweer op. Op naar de volgende. Goedemorgen en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe keizersterke video. We beginnen de dag goed. Het bed is namelijk binnengekomen. Very pretty. Voel ik me weer eerder dat ik met jou mag samenwonen. Maar het bed is binnengekomen. En verder ziet de muur er mooi uit die we gisteren hebben geverfd. Hier waren wat lelijke plekken, maar zoals je ziet zie je er eigenlijk niks meer van. En verder is de kleur gewoon super mooi. Super tolla. Super tolla wel. En nou, dat betekent dat we nu gaan behangen. En dan zijn we al een heel eind. En dit is het behang dat erop gaat. Ik zal het even laten zien. Ja, als je gewoon voorzichtig rolt, dan zo blijft het staan. Ik ging net laten zien. Sorry hoor. Verder vinden we elkaar nog steeds heel leuk. Ja, dit is het behang. Het is een soort... grijs-bruinige betonlook en dat gaan we dus op deze muur plaatsen. En hier komt ook de tv en het tv-meubel en dan kijkt de bank zeg maar daar naartoe. Goed verhaal, lekker kort. Bek halen wij werken. Superman geworden. Mm. Een capeje gekregen. En niet grappig. Nee. Nou, lekker bezig, Pik. Ja, het ziet er goed uit van afstandje. Nee, we zijn lekker bezig. Ja, op zich gaan we hard. Nog een klein stukje, dat is het lastigste stukje, dat is precies onder de trap. Maar ja, gelukkig hebben we Superman die ons komt helpen, dus komt helemaal goed. Wat ben je doen? Hard aan het werk. Ik ben in bed aan het... controleren of alles goed geleverd is. Oh, is dat zo? Ja. Want het uitzicht aan het genieten zeker? Het uitzicht, ja zeker. Je hebt zo hard gewerkt dat je zo moe bent, poeps. Ja. Gewoon een opbouw van heel veel dagen werken. Dit keer zonder stofzuiger. Nou, duim hem erin. Je hebt sowieso niet goed je best gedaan. Nou, ik heb hartstikke goed mijn best gedaan. Het is alleen geen goede stofzuiger.
Dat zijn twee verschillende dingen. Oké, laat allemaal even in de reacties weten. We hebben net met potlood hebben we hier de markeringen gemaakt. Lucas heeft die uitgegeven met dit. En hij denkt dat er geen plek overblijft. En ik denk dat er wel een plek overblijft. Wat denken jullie? Blijft er wel of geen vlek over? Laat het weten in de reacties. Dit keer ging je wel diep genoeg. Ja, was je tevreden? Zeker. Satisfied? Ja. Ja. Nou, wat hebben we zojuist gedaan? Ja, heel spannend. Zeker, en dat hebben we ook heel goed gedaan. Kijk maar. Ja. Mooi! Goed gedaan. Maar ik kan het wel oplossen. Kijk maar. Nou hangt hij goed. Nou hangt hij goed. Ja, nu hangt hij goed, ja. Maar hier liggen we onze hoofd. Ja, opnieuw. Poging 2. One eternity later. Nice. Kijk eens, wat een luxe. Als dit zijn vaste positie zou zijn, dan zie je dat hij nu gaat hangen. Ja, hangt een beetje scheef. Het is echt zo'n dag dat alles pleurt. Nou, het moment van de waarheid. Nou, hij doet het. It's working! Ja, maar geen dingen hè, in beeld. Nee, ik zie geen borst of zo hoor. Moet even schoongemaakt worden. Ja, moet ook schoongemaakt worden. Maar ja, alles hier in huis is nu stoffig en vies. Ja. Na het op een zeer professionele manier ophangen van onze tv-installatie, was het tijd om even de kledingkamer op te ruimen. Want dat was nodig. Met, hoe heet die? Johnny Vodder. Die is alleen nog even een sigaretje pakken. Ja. Hé, hey, ma! Oh my god. Dat ging bijna mee. Nou, het project opruimen is begonnen hoor, jongens. We hebben even hier alle zooi opgeruimd. Want het was nodig. Hier stonden alle spullen in voor de badkamer. En, ja, heel veel vuil en afval. Dus nou, dit is hoe het er nu uitziet. Op zich wel aardig opgeruimd. Behalve dat het echt super stoffig is. Na een intense opruimsessie waren de volgende dag ook weer een aantal hulptroepen verschenen. Ja. Hey. Hallo. We zijn weer een slag aan het slaan vandaag. We hebben eigenlijk best wel veel gedaan al. We zijn nu bezig met het schilderen van dit gedeelte. De trap zijn we aan het opvullen, want daar zaten spleten in. Nou, het raamkozijn hier is al zwart geverfd. En Brian is buiten bezig om de deur ook zwart te verven. Zeer professioneel. En... ja, we hebben de keuken opgeruimd gisteren. Dus nu kunnen we weer zien hoe de bladdruk eruit zag. Best wel een mooi blad eigenlijk. En boven zijn ze ook al heel ver met de badkamer. Maar dat ga ik jullie zo laten zien. En deze muur hebben we even een beetje gewit. En nu gaan we dus hier behangen. Dus ja, we zijn best wel wat meters aan het slaan vandaag. Maar dat moet ook wel. Vandaag is het zaterdag. Morgen is het zondag. Dan gaan we mijn inboer verhuizen hierheen. Dus zijn we de hele dag aan het sjouwen. En maandag gaan ze dus de vloer hier egaliseren en ja, mooi maken, zodat het PVC gelegd kan worden. Dus dat betekent dat we eigenlijk alleen vandaag nog hebben en maandagochtend om de laatste dingetjes te doen. Want dinsdag moeten we hier wonen. Dus, wordt vervolgd. En dat wordt zeker vervolgd in de volgende video. Willen jullie nou zien wat de volgende keer gaat gebeuren en hoe het natuurlijk uiteindelijk eruit komt te zien? Vergeet dan zeker niet eventjes te abonneren op mijn kanaal en laat even een likeje omhoog achter. En dan wil ik jullie allemaal bedanken voor het kijken en dan zie ik jullie volgende week woensdag om 5 uur bij een nieuwe Keizersterke video. Doeg!